vlog van Vleutje Berg Vliegen. Papa die zit achter het stuur, want wij zijn onderweg naar het Game Museum. Ja, Game Factory in Tilburg. Ja. We hadden Game Museum ingetikt, want ze hebben een heel leuke Game Museum in Zoetermeer zitten. Maar mama die vond dat weer te ver rijden. Dus toen zagen wij Game Museum in, nee, Game Factory in Tilburg. Beetje hetzelfde idee. Dus, en dat is dichter bij huis, dus gingen we daar even. Gaan we nu even daar kijken. Wat zeg ik nou? Gaan we daar nu even kijken? Dat is beter, denk ik. Hè? Ja. Dus daar rijden we nu naartoe. Ja. Ja. Nou, zoals je hoort, was het dus echt mega luidruchtig. Maar we waren dus aangekomen bij de Gaming Factory in Tilburg. En Figo begon gelijk met zijn schietspel. Hij moest dingen doodschieten. En papa die ging gezellig meedoen. Nou, en toen ze er klaar mee waren, gingen ze weer wat anders doen. Ga je die doen? Waar is hij? Oeh. Ik heb zitten dan. Nieuwe Max Verstappen. Hier. Laat die nog niet hem. Nog een keer drukken. Hij telt wel af. Ja? Ga je doen. En dit spel denk ik echt helemaal niks aan te zijn. Dus papa zei, hop, kom, we gaan naar een volgend spelletje. Maar eerst gingen we een heerlijk ijsje eten. Want ja, een ijsje hoort er natuurlijk ook wel bij. En poelen. Poelen is het ding van Figo en papa. Vinden ze super leuk om te doen. Nou vind ik het trouwens ook wel heel leuk om te doen. We hebben natuurlijk onze eigen spelregels. We proberen wel een beetje de spelregels van poelen te doen. Maar of ze helemaal gelijk zijn, dat durf ik eigenlijk niet te zeggen. Hebben we eigenlijk ook nooit zo'n zin verdiept. Maar Figo, wat vind jij zo leuk aan poelen? Weet ik niet. Ik vind het gewoon leuk. Ja, het is gewoon een super snel spel. Het is een snel spel niet. Het is gewoon heel. Een denkspel. Het is heel snel, heel laat, zeg maar. Dus je hebt gewoon heel veel leuks. Wat zei je? En een denkspel. Een denkspel? Ja, en een denkspel inderdaad. Inmiddels zitten we weer in de auto. Ja. En hoe vond jij het, Figo? Vond je het leuk? Jij hebt het wel naar je zin gehad, hè? Maar mijn review zou niet zo heel positief zijn. Het was echt super vies. Ja, dat is wel waar. Het was echt heel vies daar. Ja, kijk, dat het een beetje gebruikssporen heeft, wc's en zo, dat is normaal. Maar dit was echt heel smerig. En
ja, verder. Dat was gewoon een game mall. Vond het, de prijs-kwaliteitsverhouding vond ik tegenvallen. De prijs was veel te duur voor de kwaliteit wat je kreeg. Ja. Maar jij hebt het naar je zin gehad en dat is het allerbelangrijkste. Ja. Daar doen we het altijd voor, toch? Dus wij gaan gauw lekker terug naar Breda. Dan gaan we lekker een frietje eten. Ja. Bij de frietent. Ja. En ik een ijsje. En dan? Ja, en jij wil nog een lekkere Oreo schepijsje. Ja. Lekker man. Nou, wij gaan rijden, dus ik ga gauw een goedoe. Ja. Nou, wij zijn weer thuis van de frietent. Bye, bye, bye. Even die is aan het zingen. Ja. Die is een soort aan het kijken. Hè? Ja. Mm-hmm. Maar wij zijn weer thuis van de frietent. Nou, we hebben niet veel gefilmd, want we kwamen heel veel bekende mensen tegen. Die allemaal stonden te praten. Dus heel last in de kast. Maar we hebben lekker gegeten. Het is alweer donker buiten. Ja. En dan gaat van het weekend gaat de tijd een uur weer terug. Het is nog eerder donker. Maar in ieder geval, ik ben 8 weken klaar. Dus ik ga lekker douchen. En ook dus de vlog van vandaag afsluiten. Vond je het leuk om vandaag met ons mee te kijken? Doe dan even de duimpjes omhoog. Wil je iets abonneren? Dat zou super leuk zijn. En als jullie meer willen zien van ons, druk dan even op het belletje. Jawel, dan blijf je op de hoogte van onze nieuwste vlog. Zien we in de volgende vlog. Houd. Doei!